Nou, we hebben hier het Fries wedstrijd op klompen. Zet zaf jou die flint of nou een proto worden klompspiekers of scherp nemen ze dat vroeger. Dat broeken ze vroeger de proto voor op de ijs. De rijsnijers en mensen die proto op de ijs werken, op viskers in marken, wij die hier dat scherp onder de klompen. En ik zei, ach, heden wat ik nou eens doen, dat ik een paar eronder en dan wil ik daar maar een buiten op pool. Ik zei, jongen, ik heb de wedstrijd van horen. Ik zei, dit wordt best, ik heb gewoon hudder in. Ja, die mogen bij. Voorzichtig, want je, dat kapje, dat kost maar niet wreefje in het kapje hoor. En dat is heel erg gevoelig. Dus ik verwacht je dat mijn vrouwtje, mijn joen, masseren maat op dit plakje. Ik vond dit een hele mooie afsluiter. Ja, hou even. Ja. Dat bepaal ik wel. Ja. Was dat de regie? Ja, dat okay. probeer ik. Ja. Maar show je het wat zitten? Ja, zeker. Jogeer voor de minst. Ja, maar ik ken natuurlijk nooit opzien die jonge jongens van 20 hier. Maar ik vind het gewoon leuk. Ik wil ook gewoon mijn mates. En met al die meisjes, dan blijf je actief. Want deze jongen, die heeft net achter de garage zitten. Hey. Ja, heel mooi ding. Ja. Hey. Hoe rent het nou? Als weer. Ja? Ja, als weer. Maar wel mooi werk natuurlijk. Jij dat zo? Ja, vind ik mooi werk hè. Volgens mij niet. Oh, dan is dat een speer. Ja, ben ik weer kapot. Ja? Ja. Oeh. Oh, dat is 1,60 meter, maar dat viel wel dus? Ja, dat wel. Ik rook ik nou. En net sparren natuurlijk. Dus dat was zwaar hè. Dat is een mooie spierpijn. Ja, ik denk het al. Maar ja, even een kroeg in handen, maar even voor. Ja, ik verklom mij nu. Hoi. Hey.